ik zie wat jij niet ziet. Een boekhouding die eindelijk op tijd klaar is. Clearfacts, e-invoicing, realtime cijfers en rust richting het jaareinde. Clearfacts.be. Met de juiste zorg wordt een klein zaadje een prachtige boom. Wat aandacht krijgt, groeit. Zo gaat het ook met je spaargeld bij Santander. Met de spaaroplossingen van Santander krijgt jouw geld de nodige zorg. Of je nu op korte, middellange of lange termijn spaart. Laat ook jouw geld groeien en ga naar santanderconsumerbank.be. Welkom bij Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg met Tom Verstappen. Wat zondagavond 9 november leek op een groepje vissers in nood door een zinkend bootje, bleek een aantal dagen later iets helemaal anders te zijn. Het ging niet om vissers, maar om koperdieven die actief waren op de Maasplassen in Ophoven-Kinrooi. Hun plan mislukte en een 43-jarige Nederlander kwam daarbij om het leven. Thomas Jansen, jij bent journalist bij het Belang van Limburg. Je was afgelopen maandag 10 november van dienst en je stond de hele dag aan de Maasplassen in Ophoven-Kinrooi. Vertel eens even, wat is daar juist gebeurd? Ja, daarvoor moeten we eigenlijk terug naar de avond voordien, 9 november, die zondagavond. Ik denk rond een uur of 8, 9, daar ergens tussenin, kwam er een noodoproep binnen bij de hulpdiensten dat daar een incident gebeurd was met een plezierbootje. Daar zouden 3 mannen op gezeten hebben. Of daar zaten 3 mannen op, want dat weten we intussen. En ja, dat is gezonken. Om welke reden dan ook, dat was toen nog heel duidelijk. Maar het is zo dat daar 2 mannen gered konden worden. Alle 2 op een verschillende plek op dat water. En dat is gebeurd door Jana, de uitbater van B&B Botel. Dus een B&B, een bed and breakfast, op een boot die ook op het water ligt. Ik heb haar kunnen spreken die maandag. Zij was thuisgekomen, want zij woont ook op die boot. En daar stonden een aantal mensen in paniek op de kade. En die vertelden haar dat er dus een bootje gezonken was en dat daar een aantal mannen, ze wisten op dat moment niet hoeveel, in het water zich bevonden, dat die moesten gered worden. Nu, Jana heeft niet alleen een B&B, maar die heeft ook een bootbedrijf, Stilsloep heet dat. En die heeft dus een aantal bootjes of sloepen ter beschikking. En zij en haar broer, en dan ook nog iemand van de politie die ondertussen daar was, en haar vriend, de vriend van Jana, die hebben zich opgedeeld in 2 sloepen. Die zijn alle 2 op het water gegaan. En die hebben elk 1 man kunnen redden. Eentje bevond zich op een baggerboot, die had zich daarop kunnen slepen, of een baggeropstelling. En de andere, die zat nog net op het toppunt van het bootje dat gezonken was. Daar had hij zich op kunnen vastzetten en nog zo boven water kunnen blijven. En op dat moment, zij nemen elk iemand mee. En ze denken daarmee dat de kous af is. De 2 mannen zijn gered. Ze zijn heel blij op dat moment. Alleen blijkt al heel snel dat er nog een 3e man in het water zit. En die hadden ze niet kunnen redden. Ja, die hebben ze dan niet direct gevonden ook. We gaan daar zo meteen op verder, Thomas. Wat weten wij eigenlijk over de toestand van de mannen die gevonden werden, die gered werden? Ja, die zijn met zware onderkoelingsverschijnselen. Het is heel fris op dit moment. Voor de tijd van het jaar valt het nog best mee, maar dat water is ijskoud. Ja, die zijn met onderkoelingsverschijnselen naar het ziekenhuis van Mazeik gebracht, diezelfde zondagavond nog. Nu, dat ging om 2 mannen van 40 en 29 jaar oud, allebei afkomstig uit Nederland. 1 van de 2, denk ik, uit Nederlands-Limburg. Dus ja, die kwamen in dat ziekenhuis terecht, maar vrij snel in de loop van maandag werd wel duidelijk dat hun toestand stabiel was. Ja, en dan is het ondertussen maandag. Jij wordt natuurlijk opgeroepen om naar daar te gaan. Wat is eigenlijk het verhaal dat je daar ter plaatse opvangt? Wel, misschien moet ik eerst even schetsen. Het was dinsdag een feestdag, 11 november. En dan werken wij hier bij de krant. Dan is er ook geen krant op dinsdag, op die feestdag. En dan werken wij volgens een soort weekendregime. Voor ons is die feestdag een zondag. En de dag ervoor werken wij exact hetzelfde als op een zaterdag. En dan zijn er een aantal mensen van dienst, waaronder ik dus. En normaal gezien hoor ik mijn chef dan wel in de voormiddag, rond een uur of 10. Nu kreeg ik al een berichtje om 7:30, want natuurlijk, dat was de avond voordien al gebeurd. En het was duidelijk dat die man die nacht, is ook niet verder gezocht, dus die nacht is hij zeker niet gevonden. En ik kreeg de opdracht om eigenlijk naar Kinrooi te rijden, vanuit Hasselt, om daar aan die Maasplassen of die Grindplas post te vatten. Ik kwam daar om 9 uur zoiets. Er was nog heel weinig beweging, wat ik wel raar vond, want het was al een tijdje licht. Maar de zelfvermiste personen en de scheepvaartpolitie die zijn hun zoekactie eigenlijk begonnen om 10 uur. Dus rond 9:30 waren zij daar, lieten ze een boot te water en rond 10 uur zijn ze effectief beginnen zoeken. Nu, geleidelijk aan werd dat daar drukker en drukker. Er kwamen daar ook andere pers natuurlijk, maar ook kennissen van de man die gezocht werden. Die kwamen daar staan en ik heb ook met die kennissen, ik heb die even aangesproken.
En ook veel sterkte gewenst natuurlijk in de eerste plaats. Maar zij vertelde mij van ja, de man die dus gezocht werd, dat is trouwens een 43-jarige man, ook uit Nederlands-Limburg, uit Ospel, dat een visser was en dat hij wel hield van nachtvissen en dat zij dat ook aan het doen waren, hij met die 2 kompanen dan. Maar dat ze in de problemen geraakt waren, om welke reden dan ook, dat was niet helemaal duidelijk voor die kennissen. Ik vroeg hen ook van, ja, heeft hij kinderen? Ja, hij is vader van 3 kinderen. Zijn partner en die 3 kinderen, die waren op dat moment ook daar, maar die werden heel goed afgeschermd door de stel vermiste personen, wat uiteraard zeer begrijpelijk is. Maar in ieder geval, je kreeg daar wel een gevoel van, oei, het gaat om een papa van 3 kinderen, wat het natuurlijk nog tragischer maakt. Het is zo in elk geval tragisch natuurlijk, hè, maar dan krijg je daar toch een heel beklemmend gevoel bij. De cel vermiste personen, de civiele bescherming, de scheepvaartpolitie, die zijn daar eigenlijk bijna een hele dag bezig geweest om die man te vinden. En daar werd wel heel specifiek op bepaalde plaatsen gezocht, ook rekening houdend met de stroming die er is. Daar hebben we vrij lang naar gekeken. Op een bepaald moment kwam ook een helikopter bij, er zijn duikers ingezet, dus echt met man en macht zijn ze op zoek gegaan naar die drenkeling. Want het was een relatief groot gebied ook waar men zocht, hè? Ja, ik weet niet of je de grindplassen wat kent, maar dat is eigenlijk echt een heel groot gebied. Een heel mooi gebied ook trouwens. Het is vind ik zelf een van de mooiste plekjes van Limburg, ook om te fietsen. Dat gaf ook een heel raar gevoel trouwens, als je daar stond. Daar komen fietsers voorbij die misschien nog niet op de app van HBVL gekeken hebben en nog niet wisten wat er aan de hand was. Dus ja, dat is echt een heel grote plas. Want op dat moment werd er ook gezegd van ja, als ze aan het zoeken zijn naar een lichaam, dan kunnen ze nog wel een paar dagen bezig zijn, want het is echt een heel grote plas, ja. Ja, en op dat moment, en dat is ook een belangrijk detail, de plaats waar dat ze zich bevonden, was ook effectief een plaats waar dat je als een van de weinige plekken in Limburg mocht nachtvissen, want daar ging het uiteindelijk over. Dus ik ben ook wat gaan opzoeken over nachtvissen, hoe zit dat precies? En omdat we op dat moment ook echt dachten dat het nachtvissers waren. En blijkbaar, ik wist dat zelf niet, maar op de website van Natuur en Bos staan een aantal plaatsen per provincie waar je mag nachtvissen. En de Grindplassen of de Maasplassen in Kinrooi, dat is een van de weinige plaatsen in Limburg eigenlijk waar je mag nachtvissen. Nu, we spreken over nachtvissen vanaf 2 uur na zonsondergang tot 2 uur voor zonsondergang. En in dit geval, laten we zeggen dat het 8:15, 9 was, dan kan je wel spreken over nachtvissen, omdat het al vrij vroeg donker is natuurlijk, in november. Ja, en dan maandag rond 3:00 wordt uiteindelijk de zoekactie gestaakt. Vertel daar eens wat meer over, Thomas. Ja, dat was eigenlijk voor mij een heel vreemd moment. Nu, ik heb dat ook nog niet zo vaak meegemaakt om dat te volgen, maar op een duur, je kijkt naar die boten van de politie en die gaan op en neer en die gaan in cirkels en die blijven zoeken. En als die een bepaald gebied gedaan hebben, dan schuiven die wat op en dan zoeken ze daar verder. En nu zagen we die verder en verder afdrijven of wegvaren van de plek waar gezocht werd. En op een bepaald moment waren ze uit het zicht. En ik vond dat wel wat vreemd, van wat is er nu aan de hand? En toen kwam iemand van de zelfvermiste personen, die kwam aan de pers meedelen dat we die kade waar we stonden, dat we die moesten verlaten. Ook dat de zoekactie stopgezet werd, maar voor alle andere communicatie moesten we bij het parket zijn. Nu, op dat moment besef je wel van ja, de kans is heel groot dat er alleszins een lichaam gevonden is, want wie het dan is, moet dan daarna blijken. Maar dan weet je wel dat er echt wel iets aan de hand is. Zeker omdat het was rond 3 uur. Het was zeker nog niet donker. Als de duisternis valt, zeg maar, dan moeten ze vaak stoppen, omdat het gewoon niet meer doenbaar is. Maar dat was nu zeker nog niet het geval. Ze hadden nog 2 uur zeker kunnen verder zoeken. Dus op dat moment wisten we wel dat er echt iets aan de hand was. Thomas, het verhaal dat je maandagochtend vernam daar ter plaatse was dat er 3 mannen in de problemen geraakten tijdens het nachtvissen. Maar de politie vond al snel verschillende bewijzen die toch wel een heel ander verhaal vertelden. Ja, dat klopt. Hè. Nu, wij als pers zijn maandagavond ook nog naar huis gereden met het idee dat het om vissers ging, om nachtvissers. Ik had ook al iets gehoord over een zelfgemaakt bootje, iets zelf gefabriceerd. Maar goed, dat kan nog altijd perfect dat gemaakt is om te vissen. Dus wij zochten daar helemaal niets achter. Ook dinsdag voormiddag nog heb ik me nog geïnformeerd over dat nachtvissen, omdat ik van plan was om daar toch iets dieper op in te gaan. Mag dat wel en is dat wel veilig en die dingen. Maar dan geleidelijk aan kwamen er op de redactie een aantal verhalen binnen, getuigenissen, die allemaal leken te wijzen op het feit dat er toch iets helemaal anders aan de hand was, namelijk een koperdiefstal. En dat werd dan kort daarna ook bevestigd door het parket. Die vertelde dat de politie een heel aantal koperkabels gevonden had in dat bootje. Ze hebben er ook foto's van verspreid ondertussen, dus daar zie je het ook op. Die staan ook op de website, die kan je zelf ook kijken. En daar zie je ook het bootje. Het is een beetje een gammel ding, als ik het zo mag zeggen. Ik zou er niet met 3 in durven gaan zitten en te water gaan. En wat er bijvoorbeeld ook in lag, was echt een betonschaar of zo'n grote kniptang, dus, waarmee ze dus aan de slag gegaan zijn. En het werd heel snel duidelijk dat er dus wel iets anders aan de hand was dan dat vissen.
Zeker omdat er ook verdovende middelen gevonden werden in dat bootje. En dat verhaal van dat vissen, nu achteraf bekeken, ik had dat ook alleen maar gehoord van kennissen op de kade, wat in dit geval dan misschien niet de betrouwbaarste bron is. En als ik erop terugdenk, iedereen die ik erover sprak, als ik het liet vallen van het waren vissers, dan de mensen die er iets over konden weten, die zeiden ook wel vrij snel van als ze aan het vissen waren. Dus dan denk ik toch dat het voor heel wat mensen die er nauwer bij betrokken waren, politie, gemeentebestuur, die dingen, dat het voor hen misschien toch wel duidelijk was dat er iets anders aan de hand was. Ja, ik ken niet veel van nachtvissen, maar een betonschaar en verdovende middelen, dat denk ik daar niet voor nodig. Hè? Ja. Als ik aan de Maasplassen denk, dan denk ik aan allerhande dingen, behalve aan koper. Hoe komt het eigenlijk dat de 3 mannen daar op zoek waren naar koper? Wel, als je daar staat aan die Maasplassen, dan zie je ook, je kan er bijna niet naast kijken, maar daar liggen baggerboten of baggeropstellingen, ik weet niet goed hoe ik het moet noemen. Maar het is ook zo dat die grindplassen, die zijn ook op die manier ontstaan, door baggerwerken. Nu wordt dat iets minder gedaan, daar wordt nog wel grind aangevoerd en gespoeld. Maar in ieder geval, daar liggen nog heel wat opstellingen van bedrijven. En daar zitten wel heel wat leidingen aan, dus ook heel wat koper. En in dit geval zijn zij naar een wasponton gevaren. Dat was eigendom, of dat behoorde toe aan het consortium van grindbedrijven THV Rekin. En dat werd dus gebruikt om grind te wassen. En daar is dus, zoals ik zeg, heel wat bekabeling aan. Ja, en de 3 mannen gaan dus aan de haal met heel wat koper en andere leidingen. Weten we eigenlijk waarom ze dan in de problemen kwamen? Wel, als je die foto's ziet, dan zie je dat ze dus hun buit al beet hadden. Hè. Dus ze zijn erin geslaagd om tot aan dat wasponton te varen. Daar hebben ze een bootje goed volgeladen met koper, wat ook wel wat weegt. Hè. Dus dan moet je ook nog eens bijtellen dat dat een heel klein bootje was, zoals je zelf ook gezien hebt. En daar zitten nog eens 3 volwassen mannen in. Daar komt dat koper nog bij. Is het omdat het te zwaar geladen was? Dat kan je denken. Dat zou perfect kunnen. Dat zal het onderzoek ook moeten uitwijzen. Is het omdat er een gebrek was aan de boot? Het was iets zelf gefabriceerd. Is daar iets misgegaan? Ook dat zullen we later wellicht nog horen van de politie. Ja, en de 2 overlevenden die worden uit het water gehaald. En ze stellen het naar de omstandigheden natuurlijk goed. Wat staat er nu eigenlijk te wachten? Ja, die 2 die zijn ondervraagd door de politie. En die zijn ook meteen gearresteerd. Dus ik neem aan dat hun medische toestand dat op dat moment ook toeliet. Er waren wel wat aanwijzingen om hen te arresteren. Hè. Die verdovende middelen waren er natuurlijk. Dat bootje, wat dan toch wel wat dingen mis mee waren. En ze deden blijkbaar volgens de politie, of zo wordt ook verteld door het parket, dat zij wel een verdachte houding aannamen op het moment dat zij ondervraagd werden. Nu, die zijn ondertussen ook al voorgeleid bij de onderzoeksrechter. En die zijn dus aangehouden wegens koperdiefstal en bendevorming. Hun voertuig is ook in beslag genomen. De aanhangwagen is in beslag genomen. Dus daar gaan ze nu verder onderzoek op doen. En wat ik daar nog aan kan toevoegen is, in welke mate dat zij verantwoordelijk zijn of verantwoordelijk zullen blijken voor de dood van hun compaan, van die 3e drenkeling. Dat zal ook deel uitmaken van het onderzoek. Hè. Is daar iets, hebben zij echt fouten gemaakt of wat dan ook? Dat zal allemaal onderzocht worden. Thomas, koperdiefstallen, ik ken dat vooral van het spoor. Bij mijn vorige job moest ik nogal veel de trein nemen en dat hoorde ik geregeld wel dat er problemen waren door koperdieven. Waarom is koper eigenlijk zo gegeerd bij dieven? Ja, zo'n koperdiefstal, dat lijkt iets van alle tijden. Hè? Zoals je zegt, bij de NMBS kennen ze er wel iets van of hebben ze al vaak mee te maken gekregen. Maar het is zeker nog altijd wel, ook vandaag nog een lucratieve business. Een collega van mij, Koen Snoeks, heeft zich daar gisteren over geïnformeerd. En dan blijkt dat die prijzen die je daarvoor krijgt vandaag de dag schommelen tussen €1,5 tot €8 per kilo. Dat hangt vooral van de zuiverheid van het koper af. Voor dat heel zuiver handgepeld koper, zoals het dan heet, daar krijg je €8 voor. Terwijl daar nog veel isolatie rondhangt, dan is er nog wat werk aan, zeg maar. En dan zit je dichter bij die €1,5. Nu, dat lijken me geen gigantische prijzen, toch al zeker niet om je leven voor te wagen. Waarom is dat dan wel het geval? Wat je zegt, hè, om je leven voor te wagen, in dit geval, ik weet niet hoeveel kilo ze bij hadden, dat zal ook nog moeten blijken. Maar het is wel eigenlijk voor een paar €1000. In het beste geval hebben die mannen hun leven geriskeerd. Hè. Letterlijk in het geval van die 3e drenkeling. Maar natuurlijk, veel kleintjes maken één groot. En als je dan ziet, dat hebben we ook even nagevraagd bij spoornetbeheerder Infrabel. In 2024 hebben die maar liefst 255 kabeldiefstallen opgemerkt of gezien, hè, natuurlijk, want ik weet ook niet of het altijd opgemerkt wordt. 11 daarvan waren in Limburg, wat op zich nog meevalt. Dat is relatief weinig dan. Hè. Maar 255, dat zijn er 5 per week, als ik even snel tel. Dat is toch wel wat. En als je dat allemaal optelt,
dan heeft dat Infrabel al 1,6 miljoen euro gekost. Dus al bij al, stel je dat regelmatig doet, zo'n koperdiefstal, dan brengt dat toch wel wat op. Dus dat maakt het wel interessant voor dieven. Naast het spoor en nu blijkbaar ook de Maasplassen, zijn er nog plaatsen die vaker het slachtoffer zijn van koperdiefstallen? Wel, bij bedrijven bijvoorbeeld. Op werven, daar is ook wel wat koper aanwezig, dus die maken dat ook wel eens mee. En iets waar je misschien niet meteen aan denkt, maar ook kerken. Waarom is dat? Wel, daar zien we vaak nog van die koperen regenpijpen of kabels van microfoonsystemen. En als er koper is, dan is het interessant voor die dieven. Dus dan er zijn echt verhalen van dieven die de regenpijp van de kerk aftrekken of afsleuren of afzagen of wat dan ook. Dus op dat moment is dat voor hen een heel mooie business of een heel goede zaak natuurlijk. Ik kan ook de vraag stellen van waar komen die koperdieven? En dat zijn vaak niet de huistuin- en keukendieven, zeg maar dat zijn echt wel bendes, vaak goed georganiseerd, internationale bendes die daarachter zitten. Die smokkelen dan dat koper de grens over en dan gaat dat naar heel vaak Oost-Europa om dat daar aan de man te brengen. En Thomas, als we dan even teruggaan naar de koperdiefstal op de Maasplas, weten we eigenlijk wat de schade is voor de eigenaar van het wasponton? Wel, de eigenaar, dus dat is THV Rekin, die hebben via hun directeur Frank Liebens al wel bevestigd dat zij dus inderdaad bestolen zijn. Nu, het zal nog wel een tijdje duren vooraleer dat wasponton terug werkt zoals voorheen. Maar wat de precieze schade is, dat zal nog moeten berekend worden, denk ik. En tot slot, Thomas, het is duidelijk dat koperdiefstallen vaak voorkomt. Je gaf net het cijfer van 255 diefstallen alleen al dit jaar voor Infrabel. Wat kunnen we eigenlijk doen om dat proberen tegen te gaan? Wel, daar worden wel wat acties rond gedaan, maar dat is natuurlijk heel moeilijk, omdat het ook op zoveel plaatsen aanwezig is. Denk maar aan het spoorwegnetwerk, dat is gigantisch in België. Maar ze doen wel extra politiecontroles bijvoorbeeld, in de buurt van spoorwegen of van die bedrijven. Er is sinds vorig jaar, 31 maart 2024, ook een verbod op contante betalingen door die schroothandelaars. Dus stel bijvoorbeeld, jij ruimt je zolder op en jij vindt daar nog wat oud ijzerwerk met wat koper tussen en jij brengt dat naar een schroothandelaar, want dan krijg je daar nog iets voor. Dan mag die schroothandelaar jou niet meer cash uitbetalen. En waarom doen ze dat? Stel dat later blijkt dat jij dat koper gestolen hebt ergens, dat dat niet vanuit jouw zolder komt. Maar dan kan er altijd nog nagegaan worden op welke rekening dat er toen uitbetaald is. En dat kan dan wijzen naar de dief, zeg maar, of naar de koperdief. Ja, dat is natuurlijk weinig effectief voor dievenbendes die vooral in Oost-Europa actief zijn. Dat is wellicht ook de reden waarom dat ze daar heel graag mee de grens over gaan. Hè. Thomas, ik onthoud vooral dat koperdiefstallen lucratief zijn. En vooral dat koperdiefstal absoluut niet zonder gevaar is. Onze gedachten gaan natuurlijk ook uit naar de nabestaanden van de overleden man in Ophoven. Wil je op de hoogte blijven van dit en andere stukken, dan kan dat via de HBVL-app. Dit was Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws-app.